Ik ben Hendrik Bakker en I'm van Omroep Friesland en dan heb ik een boodschap om hem. En de radio die staat op het magnetron. Ik ken maar de baby en de dagboekers, maar dat klopt niet. Maar de tiet. Tiet wordt de tiet. Een van de grootste zonen. Dat ING Fries, had er twee i's achter elkaar staan en mij net die E lezen. Je kan dat lezen. Dirk Baron, dat is helemaal een schrik. Ze rieden er net op het ijs, maar rieden op het ijs. En de kosters ben er ik lang aan het vrij van die spetten. En dan denk ik, nou, als nog wat ben, dan wil ik dat lezen kennen. Dan steen ik alleen wat onreel, dan zeg ik, oh, is het zo? Dat ik en daar omslaan mocht in Omroep Friesland. Want dat moet die man daar zelf niet willen. Die brieke taal brengen.